Hallo, welkom bij Kikker TV. Afgelopen vrijdag was er een vertaalwedstrijd Grieks en Latijns op het Swingcollege in Oostburg. Verschillende VWO-leerlingen van scholen uit Zeeland komen samen. Wij waren erbij. En wat gebeurt er vandaag hier allemaal? Nou, we hebben vandaag een vertaalwedstrijd, Grieks en Latijn, voor alle leerlingen van de 5e klas gymnasium in Zeeland. Dus alle scholen konden zich daarop inschrijven en een groot aantal scholen heeft dat ook gedaan. En die zijn hier nu allemaal aanwezig om een hele dag mee te maken met lezingen, workshops. Een aantal mensen van de Universiteit Leiden komt workshops geven. Ze doen een vertaling, ze maken een vertaling als wedstrijd. En lezingen en we sluiten af met een opvoering van de Medea, dus een echte Griekse tragedie. En waarom is dat georganiseerd? Nou, we hebben dat eigenlijk gedaan omdat we het sowieso heel leuk vinden om met onze leerlingen die toch vaak wat extra's doen, vaak op scholengemeenschappen extra lessen volgen om Grieks en Latijn te doen, ook eens wat extra's voor hen te doen. En ja, wij zijn toch als kleine scholen allemaal wel eens een beetje bang voor de positie van Grieks en Latijn. Vaak kleine klassen. En nou, we hopen eigenlijk onze leerlingen enthousiast te maken en aan mensen te laten zien dat Grieks en Latijn heel leuk is. En dat we heel veel jonge mensen zich nog steeds ermee bezighouden. En dat we zo heel veel meer leerlingen voor ons groepje kunnen, bij onze club kunnen halen om ons vak te kunnen laten bestaan. Op welke school zit je? Ik zit op het Swingcollege. En wat vind je ervan dat er zo'n vertaalwedstrijd georganiseerd is? Nou, ik vind het wel leuk, want vroeger hoorden we ook al dat kinderen echt naar vertaalwedstrijden gingen en ook echt naar Italië zelf. Dus ja, tegenwoordig hoorden we er niks meer van. Dus ik vond het wel leuk dat we nou op deze school wel een vertaalwedstrijd doen. En is het ook leuk om kennis te maken met andere leerlingen? Ja, dat is ook wel leuk, want dan hoor je ook hoe hun echt in de lessen zitten en hoe hun vertalen. En wat stond er precies in de tekst die je net moest vertalen? Nou, het ging over het moord over het nageslacht. En dan, ja, dan werd er dus beweerd dat iemand zijn zoon had vermoord. Dus ja. En was het moeilijk? Moeilijk niet echt, soms wel lastig. Maar dit jaar hebben we ook Euripides vertaald. En dit was ook zelf nog een tekst van Euripides. Dus je wist wel hoe het moest. En wat is Euripides precies? Euripides, dat is een schrijver en die heeft allemaal boeken geschreven. Vrijdag 17 mei is het examen Duits op het Swingcollege. Wat vinden de kandidaten ervan en hoe hebben ze zich voorbereid? Wij vragen het. Heb je goed voorbereid op je examen? Ja, ik heb me best wel goed voorbereid. Ik heb veel oefenexamens gemaakt en ja, ik denk dat het wel is gelukt. Heb je het via internet gedaan of gewoon via boeken? Via examenbundels. Dan ga je de eisen op internet bekijken? Ik ga straks mijn antwoorden ophalen en dan ga ik kijken hoeveel punten ik heb. En dan kijk ik wat mijn cijfer is. En wat denk je, heb je een goed gevoel bij? Nou, bij Duits niet echt, maar ik heb ook al examen Nederlands gedaan, dat ging wel beter. En was het zoals je dacht? Nou, een beetje. Maar ik verwachtte het beter dan dat ik het heb gedaan, denk ik. Hoe is de examens gegaan? Ik denk wel goed. Ja, ik denk het ook wel. Goed gevoel bij? En hoe heb je erop voorbereid? Veel oefenen, veel oefenexamens maken. Via internet of op boeken? Gewoon hier op school. Bij Duits mag je gewoon elke keer komen en dan maak je een examen. En heb je een goed gevoel bij? Ja. Jouw examen gegaan? Ja, dat ging wel goed. Ja. Goed gevoel bij gegaan? Ja, ik denk het wel. Van tevoren is ook al het oefenen ging ook goed, dus ik denk dat het ook wel is gelukt. En hoe heb je erop voorbereid? Ja, veel tekst oefenen. Op school hebben we ook in de klas al goed voorbereid. Dus. Was het zoals je dacht, de toets? Ja, het was wel een beetje zoals de verwachting was van tevoren. En ga je de uitslag op internet checken of ga je er gewoon mee wachten? Mijn antwoorden op een kladblad, dus vanmiddag als ik thuis kom ga ik ze meteen controleren. Oké, dat is wel handig. En hoe ging het examen? Ja, ging wel goed. Had je er goed gevoel bij? Ja, na de hand had ik de rest hoorde.
dacht ik dat het eigenlijk wel goed ging, ja. En hoe heb jij erop voorbereid? Misschien een oefentekst geoefend thuis en een paar op school geoefend. Hoe is jouw examen gegaan? Nou, volgens mij wel goed, maar we gaan zo ook in nakijken. Ja, had je er goed gevoel bij? Ja, toch wel. En hoe heb jij erop voorbereid? Een paar oefenexamens gemaakt. Kijk hoe dat ging, wat ik fout had gedaan. Ga je de uitslag op internet checken? Ja, ga ik wel doen. Ik heb het allemaal overgeschreven, allemaal antwoorden dus. Ook woensdag zijn er examens op het Swingcollege. Onze vliegende reporters zijn bij het examen wiskunde. Vandaag hebben de VMBOT-leerlingen hun wiskunde-examen gemaakt. Wij gaan vragen wat ze ervan vonden. Was je erg zenuwachtig voor het examen? Ja. Nee, want wiskunde is mijn 7e vak, dus als ik hier een 4 voor zou halen of een 3 en ze laten het weg en ik heb van de andere examens gemiddeld een 5,5, dan ben ik ook geslaagd. Dus. En was het erg moeilijk? Ja, een beetje van alles wat was. Ik weet niet echt wat ik moet verwachten. Ik vond het niet heel erg makkelijk, maar niet heel erg moeilijk. Een beetje tussenin. Was je erg zenuwachtig? Voor vandaag niet, maar vorige week wel, omdat mijn examens starten vorige week. Maar nu merk ik er niet zoveel meer van. Was het moeilijk? Wiskunde ging wel goed. 2 vragen vond ik wel moeilijk, maar ik heb toch maar wat ingevuld. Was je goed voorbereid? Best wel, want ik ben 4 weken van tevoren begonnen met leren dus. En was je goed voorbereid? Nou, voor de andere examens sowieso wel. Gewoon veel weken van tevoren geoefend, examens geoefend. En ja, voor wiskunde gewoon de stof doorgenomen en nog een paar examens geoefend dus. En gebruik je PEP-middeltjes? Nee. En denk je dat je uiteindelijk iets aan wiskunde hebt? Nou, ik wil iets gaan doen in de luchtvaartdienst, als de luchtvaartdienstverlenersopleiding. En daar vragen ze niet per se wiskunde voor. Goed, het is wel handig als je het hebt, staat toch wel mooi op je eindlijst. Mocht het dan weer iets niet worden met die opleiding en je gaat een andere opleiding doen en daar heb je het wel voor nodig, is dat het handig dat je wiskunde hebt. Maar ik heb het voor mijn vervolgopleiding niet nodig. Elk jaar in Pinkster wordt in Ede een paardentrekwedstrijd gehouden. Deze sport, die overgebreid is uit Vlaanderen, biedt al 17 jaar een prachtig schouwspel voor jong en oud. Wij zijn erbij. Maurice Buik, u bent organisator van deze wedstrijd. Doet u dit al lang? Ik doe dat al vrij lang, dat wil zeggen, ik ben daarmee begonnen de eerste keer in 1997. Voor de eerste maal. Ik ben ermee begonnen, waarom? Door iets dat uit België overgewaaid is, door vrienden. We hebben ermee begonnen om die paardentrekwedstrijd daarmee te beginnen. Sociaal contact.
Maar u houdt ook van paarden waarschijnlijk? Ik hou ook van paarden. De paardentrekwedstrijden zijn tegenwoordig een groot succes. Is dat altijd zo geweest? Dat is altijd zo geweest. Straks af, daar ben ik zelf altijd verwonderd van geweest. Dat er zoveel interesse voor is qua publiek. Alsjeblieft, het is wel verdiend. En misschien tot volgend jaar. Ja, dat denk ik. Als we nog leven. Oh ja, we doen het best. Hebt u de voorgaande jaren ook meegedaan? Vorig jaar ben ik hier ook gewonnen. Oh ja. Met dezelfde hengst? Ja. Ik ben over 2 weken naar Bocholt geweest en heb ik dus 4 jaar achter elkaar gewonnen. Ja. 4 keer een wedstrijd geweest, 4 jaar achter elkaar. Ik heb, ja, hier staan. Kampioen van 2012. Wat vindt u van de organisatie hier? Prima. Goed geregeld, alles netjes. Ja, ja, goed gedaan. Tot de volgend jaar dan? Ja, we zullen zeker ons best doen. En hopelijk dat we volgend jaar met ons team, allemaal vrijwilligers, die moet ik bedanken dat ze erbij zijn. Die staan er ook klaar voor de medewerking op ons dorp, Ede, om dat allemaal voor elkaar te krijgen. Op het Sint-Jan in Sluis wordt een weerbaarheidstraining gegeven. Voor groep 7 en 8. Wat houdt het precies in? Wij vragen het. Ik ga straks samen met mijn collega mentor Sekiri ga ik lesgeven aan groep 7 en 8. Ze hebben vandaag de laatste les. Ze hebben geleerd om pesten op een positieve manier om te keren. Dus zo hebben we bijvoorbeeld allemaal lichaamshoudingen gehad. Iemand die in een tunnelhouding loopt, een beetje naar voren gebogen. Dat komt heel anders over dan iemand die lekker voor de groep staat. Zo laten we zichzelf daar bewust van worden. Maar ook als er iemand gepest wordt, dat ze elkaar leren om te helpen. En dat je niet die pester gewoon een beetje zijn gang laat gaan. Dus we moeten met z'n tweetjes of met de hele groep lekker bij elkaar om tegen die pester aan te gaan. Zodat die pester zoiets heeft van, het is niet meer leuk om te pesten, dus ik ga maar weg. Dan wil ik aan jullie vragen, gaan jullie mee? En hoe is het gegaan? Eigenlijk best goed. De kinderen vonden het leuk. We hebben een 8 lessen gehad inderdaad en de 8e les was dit. En de groep was al hecht, maar op zich hebben we wel wat dingen uit kunnen halen, zodat ze nog hechter waren. En dat ze als ze straks naar de hogeschool gaan, dat ze dan wel wat weerbaarder zijn tegen pesten en zo. En dat hebben we ze meegegeven nu. En wat voor activiteiten doe je dan tijdens deze training? Nou, we hebben een aantal oefeningen daarnet geoefend. En meestal zijn de activiteiten bijvoorbeeld de houdingen. We hebben net gedaan bijvoorbeeld dan kinderen die krijgen een aantal houdingen voor zich. En dan moeten ze bijvoorbeeld in een tunnelhouding of in een strandhouding. Dus eigenlijk hoe ze zichzelf voorstellen. We kijken naar hun zelfbewustzijn. Dus hoe ze na iedere oefening doen wij een kringgesprek. En dan stellen wij een aantal vragen zodat ze tot zelfreflectie komen. En emotioneel bewustzijn doen we daar ook bij. We hebben een kringgesprek gehad.
En een lichaamsbewustzijn, dus inderdaad, hoe stel je jezelf voor? Hoe sta je voor een groep? En dat zijn eigenlijk de oefeningen die dat zijn de basis dat wij daarvoor gebruiken. En door middel van oefeningen leren zij die basis. Wat hebben jullie vandaag gedaan? Ik heb een plankje doorgeslagen en we hebben de Tunnel of Love gedaan met alle ouders en ik heb een diploma gehad. En vonden jullie het leuk vandaag? Ja, we vonden het super leuk en ik heb ook een diploma gehaald en we hebben er heel veel van geleerd om jezelf te verdedigen. En ja, ik vond het ook echt heel leuk om te doen. En was het moeilijk? Ja, nee. Sommige dingen wel. Het lag eraan wat het was. Vonden jullie het leuk? Ja, super leuk. Je hebt er veel van geleerd. En was het moeilijk om deze lessen te volgen? Soms ligt eraan wat precies. Ja, die achterovervallen, dat was best wel moeilijk om sommige kinderen te vertrouwen. Want soms als je het 1 keertje doet, dan is het als eerste eng en voor de tweede keer niet. En ik zag dat jullie ook een plankje hebben doorgeslagen. En hoe was dat? Dat was best wel stoer, maar best wel ook moeilijk, want ik heb er 2 keer moeten over doen. En de tweede keer lukte het pas. Mochten er scholen zijn die contact met ons willen opnemen, die kunnen dan naar de Stichting Welzijn gaan, kunnen mailen of bellen. En mocht er een groep 5-6 zijn die problemen hebben met pesten, dan pakken wij die groep aan. De lessen zullen dan wel iets aangepast worden, omdat er voor groep 8, 7, 8 wel een paar oefeningen waren die nogal wat heftig waren voor groep 5. Maar we passen de les zo aan voor de groep. En we bespreken met de leraren hoe we het beste kunnen aanpakken. Dus wat hun willen, proberen wij een pakketje van te maken. In Terneuzen is er een Zeeuws havenproject georganiseerd. Hiermee willen ze leerlingen kennis laten maken met havens. De Berenburg uit Oostburg was hiervoor uitgenodigd. En wij gaan mee. Samen met de leerlingen uit groep 7 en 8 van basisschool de Berenburg gaan we naar Terneuzen naar de afsluiting van het project De Zeeuwse Haven. Wat houdt het project Zeeuwse Havens precies in? Het project Zeeuwse Havens is bedoeld om de kinderen uit groep 7 en 8 van de Zeeuwse basisscholen kennis te laten maken met de Zeeuwse havens. Er is nu een voorstelling van een theatergezelschap uit Antwerpen. En die geven een voorstelling over een zeereis die de kinderen gaan maken, die naar Antarctica voert. En daar gaan ze allerlei avonturen beleven. En natuurlijk gaat het tijdens die zeereis ook over het milieu en de duurzaamheid en hoe we met onze aarde omgaan. Op nieuwjaarsdag 1898 voeren we door een rustig biedenkanaal. Opeens zagen we zeewier drijven aan bakboord. Dat betekent bijna altijd ondiep water. Tegelijk riep Tollefsen opgewonden: 7 meter! De Gerlas liet onmiddellijk de Belgica naar stuurboord zwenken. Te laat. Een sterke stroming had ons op een rif gedreven. Wie vaart er nu naar Antarctica aan boord van de Belgica? Hoe vond je de voorstelling? Leuk. En hoezo? Het was zo zacht, vond ik. Ja, zacht, maar ik kon het niet zo goed horen. Maar de voorstelling zelf, het zag er wel leuk uit, of? Ja. Oké. En wat vond je van het havenproject? Ja, dat was heel leuk. Er hoefde niet zoveel schoolwerk te doen. En wat heb je allemaal bekeken? Heel veel tekeningen. En geluisterd naar al die mensen die de gastles hadden komen doen. En jullie waren ook nog ergens bij een bedrijf bezig kijken? Ja, Vroon. Het was heel leuk. We kregen drinken en we kregen gewoon drinken, koekjes en het was leuk om te luisteren. En wat vertelden ze allemaal? Over een boot, wat je daar moet doen om te komen. Van alles over Vroon bijna. En vind je het goed dat jullie dit meekrijgen? Ja, dan hebben we een dagje schoolreisje. En wie is er op het idee gekomen?
Het idee is van Technocentrum Zeeland samen met Zeeland Port Promotion Council. Oké. En vandaag wordt het project afgesloten. Wat is er hiervoor allemaal gebeurd? Er zijn 12 klassen aangemeld voor dit project met meer dan 360 leerlingen. Die 12 klassen die zijn allemaal aan een bedrijf gekoppeld. En dat bedrijf is eerst in de klas geweest om een bedrijfsbezoek te geven. En dan hebben ze verteld wat ze maken, waar de grondstoffen vandaan komen via de havens. Waar de grondstoffen naartoe gaan, ook weer via de havens. En vervolgens zijn een aantal weken later zijn de kinderen op bedrijfsbezoek geweest. Omdat ze eerst in de klas hebben gehoord, ook met eigen ogen te kunnen zien en daar vragen over te kunnen stellen en over na te denken. En ze moesten ook een opdracht maken aan het eind van het project. En die opdracht was, maak een ontwerp voor een t-shirt. Dus alle kinderen hebben een ontwerp voor een t-shirt gemaakt over het onderwerp van dit project. Nou, het mooiste t-shirt van iedere school, dat hebben we laten maken. Dat hebben de kinderen ook allemaal aan, dat hebben jullie net kunnen zien. En het allermooiste t-shirt van al die scholen en al die leerlingen, die gaan straks een cheque ontvangen en daar kan de school mooie dingen mee gaan doen. Jullie hebben een t-shirt gemaakt. Wat hebben jullie precies, wat was jullie gedachte erachter? Ja, ik moest iets te maken hebben met de haven, Zeeland, Vroon en vrouwen in de techniek. Dus had mijn idee, zeg maar Zeeland. En dan waar grote plaatsen zijn, zoals Vlissingen, Terneuzen. Daar dan poppetjes te zetten met zeg maar ook een klein scheepje erbij. En wat heb jij aan het t-shirt gedaan? Ik heb voor de rest eigenlijk de slogan bedacht. Omdat ook met meer vrouwen en techniek heeft te maken voor een havenschap met vrouwen. Dan heb ik de slogan meer ingezet met techniek en vrouwen erin. Denk je dat je later hier iets mee wil gaan doen of was het gewoon leuk om te bekijken? Nou, ik denk niet echt dat ik er iets mee ga doen, maar bij Vroon is er ook zo'n schip waar ze dieren mee vervoeren en dat lijkt me wel heel erg leuk. Ik zou zeggen, Onze jonge vliegreporters vragen zich af wat de mensen vinden van het Eurovisie Songfestival. Zij gaan op onderzoek uit. En zo hoog was ongeveer Roemenië, het hoogtepunt van de avond. Want wij houden het nu over het Eurovisie Songfestival. Hebt u het Eurovisie Songfestival gezien? Nee. Waar ga je het over hebben? Zo hebben we het wel willen zien. Nee, eigenlijk niet. Waarom zou u het niet willen zien? Omdat er andere dingen op tv waren. Zoals? Een film. Ik zijn al wat vlugger. Wat vond jij eigenlijk van het Eurovisie Songfestival? Weet niet, ik heb niet gekeken, maar wat vond jij ervan? Hilarisch met gillende Dracula van Roemenië. Het klinkt meer als, hoe heet dat ook alweer, opera. Ja, opera in de achtbaan zeker. Ooit opera geluisterd in de achtbaan dan? Nee hè? Hoe weet je dan dat het klinkt als opera in de achtbaan? Nou, in ieder geval net zoals dit. Nou, waarom vind jij het eigenlijk eerlijk dat Denemarken heeft gewonnen? Weet niet, ik heb niet gekeken, tweede keer. Maar vond jij het eerlijk? Ik weet het eigenlijk ook niet, want ik mocht niet zo lang opblijven. Heb u naar het Eurovisie Songfestival gekeken? Ja. Wat vond u ervan? Ik vond het veel dezelfde nummers. Min of meer. Weet u ook wie er gewonnen heeft? Denemarken. Vond u dat Denemarken oprecht heeft gewonnen of? Nee. Waarom dan niet? Omdat ik het heel veel vond lijken op een ander nummer. Op een aantal andere nummers. Ik kan even niet zo gauw uit mijn hoofd zeggen welke. Maar het kwam me wel heel erg bekend voor. Van het Eurovisie Songfestival. Ik vond het hartstikke leuk om naar te kijken. Veel hilarisch ook. Met Roemenië. Vond je dat Denemarken oprecht heeft gewonnen? Nou, ik heb geen flauw idee, want ik heb Denemarken niet gezien. Ik moest op tijd naar bed. Mevrouw, heeft u naar het Eurovisie Songfestival gekeken? Ja, daar heb ik naar gekeken. En wat vond u ervan? Heel mooi. Oké, weet u ook wie er heeft gewonnen? Wie was het ook alweer? Denemarken. Wat vond jij van het Eurovisie Songfestival? Ik heb niet gekeken, ik zat een leuke film te kijken. Oké, had jij gehoopt dat Nederland zou winnen? Nee, dat lied van hun ook echt een pokkenlied. Waarom vind jij
Wat voor lied was het ook weer? Dat weet ik zelf niet meer, maar het was gewoon een pokkenlied. Oké. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.